Wat groeit er allemaal in mei? Vandaag neem ik jullie mee door de moestuin en geef ik jullie een aantal slimme tricks. Goeiedag lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Laten we beginnen. Om te beginnen hebben we hier de verschillende soorten kolen klaarstaan. In dit geval Romanesco. Een tijdje terug heb ik die al uitgeplant in de grond. Eigenlijk gewoon uit het potje halen, in de grond zetten, een beetje water geven en je bent alweer klaar. Slakkenkorreltjes erbij en over het algemeen gaat het wel gewoon goed. Nu hebben we deze hier al een tijdje gestaan. Ze zijn een stukje groter gegroeid. Die erachter, die hebben er ook zin in. En ik heb er thuis ook nog een aantal klaarstaan in het kastje, die ik hier binnenkort ook nog ga uitplanten. En moet je eens kijken hoe bomvol deze doornloze braam zit. Ja, ik heb expres doornloze bramen, want dan kan je er gewoon een beetje tussendoor waar je wil. Dat is makkelijk met plukken. Maar moet je kijken wat een boel bloem. Dat gaan een boel bramen worden dit jaar. Dat is echt ongelooflijk. De tuinbonen hebben er ook volop zin in. Het zijn al flinke joekels aan het worden. Sommige zijn gewoon langer dan mijn voorarm. Dus ja, dat gaat hartstikke goed. Ik heb gelukkig ook nog geen enkele zwarte bonenluister in zitten. En om dat straks te voorkomen gaan we als de onderste boontjes bij de onderste bloemetjes een paar centimeter lang zijn, gaan we de bovenkant toppen. Hoe we dat precies doen ga ik nog uitleggen in een uitgebreide video. Dus dat komt binnenkort nog online. Houd het kanaal in de gaten. De tomaten hier in de kast, die doen het ook allemaal supergoed. Bijvoorbeeld deze vleestomaat hier in de hoek. Of deze cherrytomaat hier aan de andere kant. Ja, die gaan keihard. Ik heb hier ook een boel allemaal in potten klaarstaan. Dat zijn nog verschillende vleestomaten. Die ga ik daarachter in de tulkas uitplanten. Op het moment dat ik tomatenplanten uitplant, geef ik ze eigenlijk aan het begin heel veel water. Maar daarna moeten ze zichzelf zelf redden door een symbiose aan te gaan met mycorrhiza's. Wat dat precies inhoudt, dat ga ik in een andere uitgebreide video nog een keertje apart uitleggen. Dus ik zou zeggen, abonneer je even op mijn kanaal als je dat nog niet gedaan hebt. Als je tomaten water geeft, begin dan eerst ernaast, zodat je niet de complete stortbui er in één keer overheen doet. Als je ze op een gegeven moment een beetje een flinke laag water hebt gegeven, wacht dan tussendoor heel even, laat het een beetje wegtrekken in de grond voordat je de nieuwe lading eroverheen doet, zodat het water goed diep de grond in kan trekken. En hier tussen mij, hieronder, staat een meloen. En op andere plekken hier om mij heen heb ik ook nog allerlei verschillende meloenen staan. Dus ja, die gaan ook nog keihard groeien. En deze komkommer heb ik ook achter in het hoekje van de kast gezet. Ja, op het moment staat hij nog een beetje verborgen achter de verschillende cactussen. Maar ik ga hem gewoon omhoog geleiden, aan een touwtje omhoog. En dan gaat hij straks hier gewoon mooi bovenoverheen hangen. Dus dat zullen jullie straks in de toekomst ook nog kunnen zien hier. En misschien valt het ook al op dat jullie dit plantje zien staan. Als die bij jullie thuis ook groeit, laat hem staan. Want als deze wat groter is, dan kan je deze gewoon eten. Dit wordt ook wel welde, melganzenvoet of wilde spinazie genoemd. Maar daar ga ik nog een complete video over maken. Zoals zeg, hou het kanaal in de gaten. En stel dat je nou planten hebt die dan een beetje verdrukt, die je juist graag wil hebben. Ja, dan haal ik hem zelf wel gewoon weg hoor. Dan moet hij gewoon aan de kant. De aardappels hebben er ook volop zin in. Je ziet dat ze al mooi volop groen in het blad zijn. Ze zijn flink aan het groeien. Ik zie gelukkig nog geen enkele Colorado-kever. Ik heb al overal een beetje onder het blad gekeken. Ik heb ook gecheckt of ik niet van die oranje kleurige eitjes aan de onderkant op de bladeren zie. Want dat zijn dus de eitjes van de Colorado-kever. Stel dat ik die wel zou zien, zou ik ze ertussen uithalen en die gelijk even... Ja, want er is geen natuurlijke vijand voor de Colorado-kever. Heb ik ook helemaal uitgelegd in mijn video over aardappelspoten. Kijk die nog even terug als je dat interessant vindt. Maar ja, de aardappels die gaan gewoon supergoed eigenlijk. Niks op aan te merken. En als jullie mijn kanaal al een beetje in de gaten houden, dan kunnen jullie misschien het stukje over dahlia's voortrekken en vermeerderen volgen. Daarvoor heb ik dus deze voorgetrokken en dit is er nu van over. Dus deze knollen gaan we nou allemaal in de grond zetten. Het zijn prachtige bloemen en er komen ook heel veel insecten op af. Dus dat is weer goed voor de bijtjes, de vlindertjes en al die beestjes. Ja, en persikboom 1 van de 2, die hangt al helemaal vol. Dit zou het ras Melred zijn. Er hangen niet zo heel vaak veel vruchten aan, staat op internet. Maar ik heb zelf het gevoel dat dat wel meevalt. Maar volgens mij een heel mooi persikjaar als ik het zo zie. Dus ik ben reuze benieuwd wat dat allemaal gaat brengen dit jaar. En persik nummer 2 van de 2 zit ook hartstikke boomvol.
De rabarber is ondertussen al zo hard gegroeid dat we begin mei al kunnen oogsten. Het enige wat je hiervoor hoeft te doen is eigenlijk de stengel of zo laag mogelijk afsnijden of afbreken. Veel mensen zeggen dat je het beste kan afbreken. Ik heb zelf de voorkeur aan afsnijden omdat ik dan een mooie scherpe wond kan maken. Maar het is gewoon afhankelijk van je eigen voorkeur. En je snijdt dan het blad eraf en dan heb je gewoon die stengel over die je mee naar huis kan nemen om hem daar verder te verwerken. We pakken alleen de grote, lange, dikke stengels. De wat kleinere blaadjes, zoals bijvoorbeeld deze, die laten we nog even zitten, zodat we die later nog kunnen oogsten. En op deze manier kunnen we eigenlijk tot ongeveer de langste dag van het jaar, oftewel 21 juni, gewoon door blijven oogsten. Daarna stoppen we met oogsten, zodat de plant dan nog genoeg energie kan opslaan, zodat hij het volgend jaar weer zo hard doet dat we weer begin mei volop kunnen oogsten. En als jullie mijn video over mulchen hebben gezien, dan weten jullie dat ik onkruid, zoals bijvoorbeeld kweekgras, juist gebruik om mee te mulchen. Dus ik trek het dan zoveel mogelijk bij de bodem. Oh, daar gaat de paardenroep. Is niet de bedoeling, maar daar kan je ook gewoon mee mulchen. Dan trek je gewoon het gras zo bij de bodem uit. Zoveel mogelijk wortels mee. En dan leg je dat gewoon neer, zodat het dan in de zon uitdroogt. En zichzelf niet verspreidt, maar juist als voeding voor het bodemleven dient. Ja, en de verschillende kleuren plantenuitjes en de charlotte hier uit de video die ik daar een tijdje geleden over heb gemaakt, die doen het hartstikke goed. Als jullie die video hebben gezien, dan weten jullie dat ik dankzij dit mulchslaagje eigenlijk niet zo heel veel hoef te doen. Ik moet alleen even afwachten tot ze verdorren en dan kan ik ze gaan oogsten. De verschillende soorten mais hier, ja, een aantal hiervan zijn heel goed opgekomen en een aantal zijn minder goed opgekomen. Ik weet niet zeker of ze nou zijn weggerold door de vogels of muizen zijn gepakt of wat dan ook. Maar gelukkig heb ik er thuis ook nog een boel staan die ik aan het voorzaaien ben om hier straks weer uit te planten. Dus dat gaat wel helemaal goed komen. Het staat hier straks alsnog hartstikke vol. Ja, en de mais die ik al iets eerder voorgezaaid heb en hier heb uitgeplant, die doen het natuurlijk wel gewoon hartstikke goed. Ik had er een paar korreltjes bij gedaan tegen de slakken en verder hebben ze gelukkig nergens last van. De zonnebloemen uit de video over wat te planten in april/mei, die doen het ook supergoed. Ja, er is niet zoveel op aan te merken. Ze gaan gewoon keihard. En hier naast mij deze winterharde banaan, de Musa SP Helens Hybrid, die heeft gewoon de vorst overleefd. De hoofdstam die is wel een beetje kapot. Ik heb hem al afgesneden, maar het ziet er niet heel hoopvol uit. Maar deze twee pups die hebben het allebei overleefd. En het eerste blad komt er al uit. En bij deze ook. Dus die gaan keihard groeien. En ik ben ook heel benieuwd wat die dit jaar allemaal precies gaan doen. Hopelijk komt er ook nog eens een keertje een banaan vanaf. En dit vingerhoedskruid, dit laat ik hier expres staan. Het wordt ook wel digitalis genoemd, dat is de Latijnse naam. Er komen hier allemaal superveel bloemen in. En daar zijn de bijtjes en insecten zoals vlinders allemaal super dol op. Dus ja, het is gewoon heel goed voor de bestuivers om die hier naartoe te lokken. En dan krijg ik straks weer betere tuinbonen hierachter en verschillende andere planten. Omdat er gewoon extra veel bestuiving is door alle bestuivers die hier naartoe komen vanwege alle bloemen. Dat is ook waarom ik bijvoorbeeld deze broccoli gewoon laat schieten en toch laat staan. Want op al die bloemetjes komen ook weer allemaal bijtjes af. En de verschillende knoflookplanten die ik hier overal heb staan, die doen het ook hartstikke mooi. Daarnaast hebben we ook allerlei verschillende vijgers, zoals onder andere deze. Deze hier. Deze hier. En zelfs deze. Er volop zin in. Maar ik natuurlijk ook. Hopelijk gaat het een hartstikke mooi moestuinjaar worden. Hartstikke bedankt voor het kijken, lieve mensen. En hopelijk tot de volgende keer. Oepsie.